Vlieg mee over het historische landschap van Ellen, in het Sranantongo bekend als Troton, in het district Commewijne. Gelegen aan de Beneden-Commewijne, direct stroomafwaarts naast de bekende oude suikerplantage Mariënburg, ligt deze prachtige en rustgevende plek. In deze video brengen we de adembenemende natuur, de overgebleven structuren en de wijdse Commewijne rivier in beeld. Ooit begon Ellen rond 1747 als de koffieplantage Nooit gedacht, waarna het in de 19e eeuw transformeerde tot een suikerplantage waarvoor kilometers aan kanalen werden gegraven. Vandaag de dag is het een vredige omgeving waar historie en de Surinaamse natuur prachtig samenkomen. De oorsprong. De plantage werd rond 1747, na de bouw van Fort Nieuw-Amsterdam, aangelegd door David François d'Andiran. De allereerste naam was Nooit gedacht, of Nooit gedacht. De naam Troton. In het Sranantongo staat de plek nog steeds bekend als Troton. Dit komt door de latere eigenaar Jean-André Troton, die de plantage overkocht. Van koffie naar suiker. Ellen begon als een koffie- en katoenplantage. Tussen 1825 en 1831 werd het omgezet in een suikerplantage door Nicolas Herbert, die het toen de naam Ellen gaf, naar zijn vrouw of familie. Voor het transport van suikerriet moesten er destijds met de hand enorm veel kanalen worden gegraven. Verbinding met Mariënburg. Rond 1904 werd Ellen verkocht aan de bekende suikeronderneming Mariënburg. Tegenwoordig zie je vanuit de lucht nog de strakke lijnen van de oude infrastructuur, omringd door de rust van de natuur en de Commewijne rivier.